Ik ben beeldkunstenaar, ja. Ik ben ook bezig met een installatie voor een kunstroute. Ik heb het al in rollen, hoe houd ik het wel. Maar nu ben ik vooral het technische gedeelte ben ik nou mee bezig. Dus in het atelier is vaak speaker die schroeven en de boel klimmaatje. En dingen die ik maak, die er altijd heel erg houtje touwtje uit. Van alles bij elkaar zocht en wat apart van alle spullen maken. Maar wat er vaak in zit is toch een stukje, ja, dat zit geen mee, dat is juist dan nou. Maar dat is, we hebben toch wel stukjes techniek die je heel makkelijk krijgen kist. Het hele plan ben klaar en nu is het, weer de vitrage, weer dit, weer dat. Aasten komt een beetje droeg, misschien even naar de rommelmerk hier in Bakkerveen. Zien had ik hier 4 keer mijn vitrage, of maar ik heb nog 2 oude munten nodig. Dan heb ik een hele waslijst voor dit ding. Ik doe altijd alles op voor. ja. Ik ben nog zo'n 40. Toen, zo'n beetje op mijn 40ste, zei ik tegen mijn vrouw van Hilde, ik hou ermee op. Nou, waar houdt mee op? Ik zei, ik hou op met schoenen sokken. Nou, zij zei, dat is hartstikke gek. En ik ga net bij erin, als ze in de stad erin is, maar dat wie maar even en dat ze nou wil, dus dat is het punt helemaal net. Maar dan went het gewoon. Nou, ik ben in juni hier, dus dan is het een beetje mooi waar, dus ik denk dat ik begin in december. En dan wordt het stadion wordt het wel wat kouder en dan zie ik wel hoe koud het wordt, dat ik dat dan volhoud. Of ik dan met waterloon nog het inkom of net, maar dat gebeurde net. En ik kwam erachter dat, dat wij, denk ik, als mensen heel goed op de voeten erin kennen. De voeten worden steviger, wat, en net als een heel dikke laag en iel heeft, maar gewoon steviger, een beetje leerachtig zuiver. Dus als je ergens op stap staan, misschien een beker, een stukje glas, maar dan bloek ik het zo weer uit en dan is het klaar. Dus ja, nee, ik heb geen enkel hondenstrand. Ik heb 2 keer in zo'n een hondenstrand zien en dat is een apart gevoel. Zo tussen het jen, ja, van die koude kaak. Nee, dat is net. Maar aan de andere kant, je maakt er aan mijn stokje, de hele tijd alles en ik doe me voor het onder de kraan weer naar mijn vet en het is weer klaar. Dus het, ja. Ja. Geen koude poten, jongen? Nee, helemaal niet. Hoezo? Dat is maar wat je gewend bent. Dat is maar wat je gewend bent. Ja. En die dingen krijg ik kou voeten. Ja, dat klopt, heb ik ook. Ja, zie je wel. Dan uit die dingen, zak eruit. Ja, maar als ik dat nou doe, heb ik ook koude poten. Ja, je moet in de zomer moet je mee beginnen, dan volhouden. Ja, dat in ieder geval. Oh, ja. Nou, doen we dat. Ik zou zeggen, succes. Ja, en ook succes. Goeie handel nog verder. Door. In augustus zien we de weer de blote poot, nog niet. Ik denk het niet. Nee, hè? Sorry. Hoi. Nee, tijd. Ja, dat zou je. Maar het algemeen is het wel leuk. Er zijn vaak wel leuke reacties, vind ik. Ja. Net helemaal net zo. Ja, mensen die er niks om vinden of raar vinden, die zeggen ik niks, denk ik vaak. Hè. Dus, maar sommigen gaan echt van, waarom doe je dat dan? En is het dan van die geloof. Ja, 1 keer per jaar dan help ik altijd een meneer die uit Spanje komt. En die wil nou wel graag dat ik naar mooie gouden schoenen doe. Nou, dan voor die meneer doe ik een paar keer gouden schoenen. En hoe is dat dan? Vreselijk. Er is helemaal niks aan. Dat is afschuwelijk. Dat zit helemaal in en ik krijg hele koude voeten. Ja. En zeker dat ik dan, maar ik was al een hinder zitten. Ja, ik heb een hele koude voeten van, hele zere voeten. Dus dat is het laatste wat omgeeft, dan is hij al helemaal klaar. Ben de schoenen en sokken, allerlaatst, waar het door hier gaat, zeg maar. En het allereerste waaruit ben ik schoenen en sokken. Ja. Heb ik het al koud met schoenen aan, maar onzwaardig mag ik zeggen, ja. Jawel, hè? Je zult het zelf net waan. Nee, we zijn net zelf net aan. Nee, we zijn toen net op werken niet. Dat was gewend best. Ja, dat zal wel zo wezen, maar nee, van mij hoeft het net. Maar we hebben gewoon te kepen. Ja. Had je nou wat gewoon aan? Dat is niks van mij. Nee. Het is nou al fris, maar winterdijs? Ja, dan is het wat frisser. Ik steen ik te snieren om op Blittervoorten. Ja, nee, ik vind dat lekker. Ja, dat is heel lekker fris. Ik heb er meer simmers lijst van als het warm is. De vlier of de groen warm is, dan krijg ik alweer
Of je de vlierverwarming te heen. Ik heb altijd het vierste warm zelf als die groen warm is. Dus juist het variëren vind ik lekker. En dan erop plassen heen, banjeren en wie het gaat. Maar vooral plassen, dat ik nooit lezen. Ik ga altijd was erin. En fontein en ja. Als het nou als thuiskomst, was ik de voeten en ik? Doe je dat met een schone nek? Of, nee. Ik geef wel maar de schone op bed. Dus vat op bed gaan, doe ik ze even goed scherm uitzien en ja, dat is het.